Spaandam. Het is nog betiert, maar het is al wel jacht. En het is hier heel rustig, heel kalm. Dat is een goed begin van de dag. Maar waar het wat minder kalm en rustig is hier in het huis van Tante Truus. En Tante Truus is eigenlijk een fenomeen van de strontrace. Want elke skipper en elke bemanningslid die weet, als we in Spaandam binnen, dan kregen we snert van Tante Truus. Nou, laten we even naar binnen gaan, want haar huis is eigenlijk zo goed als een museum. Dat is echt net zo gek, want ze is 84, dus dan sammel je nog alles wat. Nou, het is hier gewoon een groot kabinet van God. Ze is dus echt, ze had de orde van Oranje Nassau, hè. Dus we ben je net bij de eerste, de beste, zeg maar. We rennen even terug naar de keuken, want ik jij al van alles. Nevens mij is Tante Truus in de snet onderen. Tante Truus? Goedendag, hallo. Goedemorgen. Dit is zeg maar waar de magic happens, of niet? Hier bent u Jawel, ik de ben beroemde snet aan het maken. hier. Ja, helemaal. En allemaal voor de mannen natuurlijk. En voor de vrouwen die er zijn natuurlijk. Hè. Ja. Dat is, ze vinden het altijd heerlijk. Dus wat dat betreft vinden wij het ook natuurlijk gezellig om dat te doen. Dat is natuurlijk gewoon zo. U bent een beroemdheid, ook in Friesland. Nou, ja, er wonen wel ook mensen van hier van Spaandam. Die zijn naar Friesland gegaan. Dus die zullen wel zeggen, oh, Tante Truus. Ja, dat zien ze misschien wel. Dat vinden ze misschien leuk. Ja, zou ik wel leuk vinden. Want Emiel en hoe heet ze? Ineke en Fred Visser en Alexandra. Nou, en Jan nou, hoe heet die nou? Ja, nou. Die wonen er Jan ook allemaal. Pranger en zijn meisje. En nou, die kwamen hier vandaan, maar die waren ook zo gek op me. Dus dat is natuurlijk toch wel een beetje leuk. Maar al die deelnemers van de strontrace, die weten als we in Spaarndam zijn, dan krijgen we... Erwtensoep of tomatensoep, net wat ze willen. Want sommigen die houden niet van vlees, dus dan krijgen ze tomatensoep met gewoon tomaten. En dit is hem, de beroemde snert. Erwtensoep, ja, kijk. Hij is goed gevuld. Ja, ja, en het is lekker warm natuurlijk. Dus maar het is ook lekker, want ze zijn natuurlijk toch een beetje koud. En dan is het wel lekker om een kopje erwtensoep te hebben. Hoe lang doet u dat al? 9 jaar doen we dat. Ja, ja, sinds mijn man dood is de sluis opengekomen. Toen zeg ik, nou, dan zorg ik voor de koffie en voor dit en voor dat. En van, nou ja, je weet wel, chippies en een glaasje friesjes of soepie en van alles. Dus dat doe ik al 9 jaar, eigenlijk iedere zomer. En ook met de strontrace. Ja, soms is het wel eens heel vroeg dat ik er dan niet bij ben, maar meestal ben ik er. Ja, want ik vind het leuk. En ik vind het ook leuk met mensen, natuurlijk. Er zijn nu al 4 scootjes voorbij gekomen. Zagen ze er nog een beetje fit uit? Nou, best wel, ja. Ja. En ze waren vrolijk. Ja, nee, het was best wel, ja, ze hebben ieder hun eigen identiteit, zeg maar. Dat is gewoon leuk. Dat is allemaal fijn, ja. Nee, en ze vinden het ook leuk hier. Ja, dat water en de huisjes allemaal. En ja, het is wel, ja, ze vinden het fijn om hier te zijn. En wij vinden het ook leuk. Anders zouden we het niet doen, natuurlijk. Er komen nu nog 2. Ja. Daarna keert de rust weer terug. Wat Ja. gaat u dan doen? Nou, ik ga eerst even zitten en even een bakje drinken. Nou, ja, maar er komen altijd mensen. Ik heb eigenlijk altijd mensen. En dat is gezellig. Want ja, als je oud bent, dan moet je wel een beetje gezelligheid. Maar ik moet eerlijk zeggen, ik ben niet vaak alleen. Ja, ik wil s'avonds altijd gewoon even televisie kijken, gewoon lekker even zitten. Als je de hele dag in de weer bent, dan moet je wel eventjes even bijtrekken, zeg maar. En nou natuurlijk vanmiddag even op het tukkie. Want ja, het is natuurlijk, ik was vanmorgen zo vroeg op, dus ja. Hoe vroeg was het? Nou, ik was om 3 uur wakker. En ik denk, nou, ik had de wekker op 4 uur gezet, maar ik denk, nou, ik ga nog even lezen. Ik had een leuk boekje gekregen. En van Peet, nee, hadden we gewonnen van de loterij. Dus die had ik even, dus ik ben om 3:30 eruit gegaan. Nou, dan ben ik naar buiten gegaan en nou ja, koffie gezet en thee gezet en gezellig.
Voor die hele invasie van Friezen. Voor de Friese. Ja, natuurlijk voor de Friese. Want de meiden kwamen en dat was ook zo gezellig. Kom jullie even? Ja, nou, helemaal. Wat voor meiden waren dat? Ja, drie meisjes. Ik weet ook die ene, twee, ja, ik weet ook niet hoe ze heten, maar het waren hartstikke leuke meisjes. Fans. Ja, fans van de mannen. Dus maar ze gingen nu weer verder. Ze hebben hier geslapen met de camper, hier op de kolk. Dus dat was leuk natuurlijk. Dus ze konden hier lekker even warm en even lekker kopje thee drinken en koffie drinken. Met de koekie. Dus het is hier een zoete inval. Ja, het is hier altijd een zoete inval. Ja, het was vroeger altijd al, toen wij hier nog leefden, want hadden we ook zoveel kinderen, kwam ook altijd die. En nou ja, nou ben ik alleen, maar ik ben eigenlijk nooit alleen. En dat is goed, dat moet ook. Dat vind ik fijn als ze van me houden. Dat wil ik gewoon. Nou, en Friesland houdt ook van u en van uw hertensoep. Ja. We wachten op de laatste 2 deelnemers van de strontrace. En daarna dan maar even een tukkie. Helemaal leuk, dat gaan we doen. Ik vind het erg leuk, moet ik eerlijk zeggen. Ja, dan weet je. Dank u wel.